Het binnen imposante bouwwerken. De enorme barbecues die Sjoerd Diekman en zijn heid Lutsen in Dokkum bouwen. Het begon eerst lieds als hobby, maar intussen had Sjoerd de beschikking over meerdere grote barbecues. Of smokers, zat hij ze zelfs neemt. Alle orensmokers die we na die eerste maken hadden, die hebben we eigen aanpast, verbeteren. En daardoor hebben we gaan een eigen twist. Steeds nou aan die barbecues doen, waardoor ze vrijwel uniek binnen. Op de grote barbecues werd intussen van alles kleermaken. Van barige vlees ont visk en dan krekt even oors. Authentiek, maar vuur en reek. Dus net een normale oven op elektra. Door de bereiding krijgt het een oorsmaakje dan de meeste mensen in deze omgeving binnen. Een eindje verderop in Dokkum had Sjoerd een werkplak. Daar bouwt zijn heid Lutsen op dit stuit om 2 nieuwe smokers. Een smoker dat is vaak een hele grote tank. Uitvoert met een vuurkist natuurlijk, die had voor de warmte zwaar gemaakt. Maar in sommige gevallen staat er op een vuurkist ook nog wel eens een keer een warmhoutkist. Die kist ook zodanig broeken, dat is het zelfrekje kist. Dus het is multifunctioneel. Wat ik er mooi aan vind, is dat het mij toch weer waarom denken doet aan. Zat wij vroeger opgegroeid bij het smidsvuur en daar op het ijzer sloegen. Het stiel bewerken, dat is eigenlijk wat ik hier in Weverom vind. De grote smokers binnen van Sjoerd een succes worden. In Dokkum en omkreten had hij mij de pop-up store intussen een aardige klantenkring opbouwd. Dat hij eerst een soort catering die en ook op festivals die weten de meesten hem nou in de winkel te vinden. Ontstaan vanuit de coronatijd, omdat we geen catering meer hadden. En daardoor hebben we de hardlopers vanuit de catering verplaatst naar vacuümverpakking, om het zo maar te zeggen. En ja, omdat we toch op een andere manier als wat men in deze omkreten wend is, de producten bereiden, slaat het wel goed aan.